Oh, hier een oude bel. Ja. Van 2000 tot 2005 was het de Gelderland. Precies hetzelfde. Ja, echt Nou? fantastisch dit. Ja, het is een Echt huis. heel gaaf. Het is een... Mooi zeg. Wat bad. Geweldig. Wat een geweldig bad. Eén. Het spit. Wat is het? Spitpaal. Sputpaal. Oh. Ja, dat is daar wel plank wat nog het enige wat ouds is van het schip. Vonden we toch zonde weg te gooien. Ja. Hey, jij hebt toch wel weer mazzel dat je hier niet hebt lopen filmen, hè? Waarom? Weet je waar die sloep dreef zo straks? Maar hier woonde vroeger een gezin. 2 volwassenen en 4 kinderen. Ja. Kun je je voorstellen? Ja. Ja. Dat Die woonde hier. Die woonde hier Dit- achter. 6 achter. personen. Ik ga even kijken of ik het voor kan Ja. stellen. Ja. Wel Oh, kijk, een mooie bedstee. Het Rijnschipperspatent. Koninkrijk der Nederlanden. Dat is mijn overgrootvader. Niet kunnen slapen, het was te kort. Wij zijn Erik en Diana van Enjoy Life en uitgenodigd door Henk en Inge om een vlog te maken voor ons YouTube kanaal over een mooie luxe motor, de Audi Jan. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Goedemiddag. Nou, het is lekker weer. Heerlijk weer. 20 graden, zonnetje. Ja, en wij zijn uitgenodigd door Henk en Inge om op een historisch schip te komen kijken. Ja, de Audi Jan. De Oude Jan. Ja, ze En, volgen ons trouw. Ja, En nou, we hebben er zin in. We gaan met de sloep. De Lord of Dort. Achter mij. hierachter Zie je- ligt de Enjoy Life. Enjoy Life. En daar. We gaan dadelijk die kant op. Ja, we gaan de brug door. Nou, Dus, ik ben benieuwd. we hebben hè? er zin in. Op naar de koffie, Ja. hoor ik. De koffie zou klaarstaan, zei hij, dus nou, we gaan helemaal goed komen. Hè? Nou, Nou, Erik gaat hem starten. hoppa, hij doet het. Ja, het is natuurlijk gewoon het drukste waterpunt van Europa. We houden altijd gewoon goed ons kantje. Want binnenvaart gaat heel snel. Vraag je, Ja, waar ligt de Audi Jan? de Oude Jan die ligt in de Rietbaan. Is die leuk zeg. Ja, is prima zo. Ah, als je hem doorhoudt is goed. Mooi in de lak. Jeetje. Ziet Helemaal er mooi. goed uit. Mooi, welkom. We zijn, Ja, dankjewel voor de uitnodiging. Helemaal leuk. we zijn geland. Hé, je hebt ook een John Deere erin liggen, of niet? 2 zelfs. Nou, kijk, want ja, ik zie hem daar, Ja. de sticker. We hebben er 2. Oh, je hebt er 2. Ik heb maar weer 1 Mastervolt. Oh, nou oké. Even doorhalen. Nou, komt ook goed. Nou, we gaan aan boord voor de koffie.
Hoop ik. Koffie staat klaar. Oh, koffie. Kijk, Met kersenvlaai. koffie staat klaar. Zo nee, Lekkere dat is mijn vlaai. favoriet. Kersenvlaai. En dan wel kersenvlaai, dat is echt mijn favoriet. Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, ik kom ook aan Leuk u boord. persoonlijk te... Ja. Leuk dat jullie Hallo. langskomen. Ja, vind je eens Lang naar gelijks. die kop van je te kijken. Hier mogen komen. Hey, Diana. Hoi Inge. Leuk jullie te Feest. zien. Ja, leuk, goed, Welkom. lekker. Welkom. Ja. Ik vind het echt superleuk. Nou. Ja, staat ook leuk zo ernaast. Maar Ja, je had, toch? in die vorige had je wel een heel leuk ding als tender. Ga zeker buiten zitten. Met die inboord. Ja, die Williams. Ja, dat Ja. was een leuk ding. Ja, maar ja, goed, we zijn hier ook blij. Deze is elektrisch. Ja. Jij bent ook diesel elektrisch hoor ik. Ik ben ook helemaal elektrisch. Ja, Ja. tenminste het schip dan, hè? Ja. Nou, ik ben benieuwd. Gaan we even kijken. Ja. Oh, hier een oude bel. Ja. Van 2000 tot 2005 was het de Gelderland. Een huis van 1912. Ja. Ja. Leuk. Nou, ik ben benieuwd. Welkom bij de familie Verrenhuis. Ja, we hebben wat je zegt. Precies hetzelfde. Ja, echt Nou? fantastisch dit. Ja, het is ons Echt huis. heel gaaf. Het is ons huis. Ja, maar bij mijn buren heb ik een heel ander beeld erbij, dus ik kom en ik denk, hé? En handig die oplossing. Ja. Voor die, ja, zo kan je gewoon naar buiten kijken. Ja, fantastisch. Oh, kijk nou joh, de camera. Overal, aan beide kanten. Ja, aan beide kanten. Ik sta niet allemaal aan, maar dat doe ik altijd niet. Heilig. Geen sloep in de Maar ik buik. dacht, jullie komen misschien lopend en daarom had ik dat scherm aangedaan. Ja, en ik dan snap het. kan ik jullie spotten, hè? Het is gewoon een huiskamer. Zo, Ik wilde geen gaten in het schip maken. is groot hè? Ja, ik vind het echt heel gaaf. Ook. Ja, hè? Heel gezellig. Dit schip is al 100 jaar geworden zonder gaten in de den. Die rijken niet. Nee, Nee. nee, dan moet je wel authentiek houden. Ja. Maar ook de keuken en dit is allemaal helemaal gaaf. Ja, we kunnen op 3 manieren verwarmen. We hebben een warmtepomp Ja, en we hebben een pelletkachel en we hebben een oliegestookte cv. zo. En je kan onder het dekbed leggen, dat is 4. Ja. Ja, nou, en je wou zeggen zo'n warmtedeken kopen. Ja. Ja, echt wel heel mooi zeg. Ja, Drink je de koffie? ja, heel gaaf. Helemaal zwart alsjeblieft. Ik heb normaal Hoi, cappuccino, Cor. maar welke suikers. Ja, we hebben achterin dan, dat zal ik straks laten zien, hebben we wel een Koffie latte? logeerruimte. Vind je het ook lekker? Ja hoor, lekker. Hier hebben we maar 1 slaapkamer. En dat, wij vinden dat zat. Want voor die kinderen die eens een dagje komen, die gaan maar even op de vloer liggen met een blaasbed. Nou, Ja. dat hebben wij Nou, hetzelfde. we gaan even koffie doen en dan gaan we even Maar de eerste een rondje indruk is maken, heel leuk, gaaf. hè? Ja, vind ik Ja. echt heel leuk dit. Maar dat Ja. reservoir ook zo leuk. En dit, ja. Ja, ik vind het echt helemaal leuk dit, zeg. lekkere bakkie, lust je dat wel? En dat is mijn favoriet. Dat heeft Inge geroken. Het is echt, dat weet je hè, kersen. Lekker hoor. Heb jij nog meegevaren of niet? Ja, natuurlijk. Diana die zat altijd naast mij. Ja. Oké. 24 uur per dag. We leren Zo, elkaar hè. 9 jaar Ja. geleden kennen en ik zat tussen 2 banen in en zei Erik, kan je niet voor mij komen werken, want ja, ik ben dan niet 26 Hebben weken jullie niet vrij. altijd in de continu? Daar ben ik altijd gezeten? meegevaren. Oké. Dat Ja, wel. tot 2 jaar geleden. Maar je kwam ook zo gezegd van de wal, of dat? Ja, ja, wij zaten in het wegtransport van huis uit, in de grote Oh. wielen. Echt. Nou, even een rondje. Ja, een maken. rondje, ja, het is Ja, echt dan te moet je, leuk. Het is echt te leuk. 7. Henk gaat voor. Ja, en mijn Engels zit in de weg. Altijd zo'n liedje. Altijd zo weer. Ineens mee, maar... Ja, blijf je daar zitten? Ja. Ja, we blijven zitten hè? Nou, gaan wij die kant op, Erik. Want... En die aan ook natuurlijk. Ja, die Ik wil gaan mee. we even kijken hè? Ik wil mee. Daar zie je die Leuk, al, hoor. dat Ja, ding. mooi hoor. Scheelt een bak met gasolie. Ja. Echt heel gaaf. Dus we stoken zo'n... Ook wel gaaf zo, hè, die stripstroom. ja, gelijk met Tim een gootje in gemaakt. Ja. Dat er een verlichting achter komt. Dus Nou, hier de woonkamer. de woonkamer. Ja. Ja, die is echt super gezellig. Ja. Maar het is net, die camera is net de schilderij hè? Ja, Ja, Leuk. elke dag ander beeld. Ja. ja je hebt beter zicht als alleen door een raam. Ja. Oh. Je hebt nog wel roeien, die dingen. Ja. Ja, ik mis alleen het Ja. frik, ik mis alleen het frikoog. Ene meneer in Zwartsluis maakte deze dingen. Mooi. Ene meneer De Bot, heb zijn naam er nog in gezet ook. Oh, Staat er ergens nog in met puntjes. Nou, dat is zo.
Oh ja, ja, dat staat daar. Ja, die zijn kunstig gemaakt, helemaal gesoldeerd. Ja. Maken ze niet meer. Nou, badramen, badkamer. De badkamer. Helemaal voor. Helemaal Kan goed filmen. in de oude stijl. Zo. Mooi zeg. Wat bad. Geweldig. Wat een geweldig bad. Op pootjes. Oh, de boiler hangt hier ook. Ja, we hadden eerst warm waterkachel, een tap. Maar dat duurde zo lang voordat dat water hier was. Dus toen hebben we er maar een boiler bij gehangen. Echt mooi. Oké. Mooi zeg. Mooi hoor. Het is ook echt allemaal in de Allemaal oude een beetje in de oude stijl, ja. Ja, gaaf. Spiegel en verwarming. Ja. Als ik het Erg leuk. Ja. En hier hangt je dochter. Deze nichtje. Oh. Zo heeft hij er helemaal van die nichtjes. Vind je het leuk? Dan moet je Henk bellen. Ja. Die kunnen ook elektrisch, die verwarming. Deze. Oh. Ja, er zit een element in. Oh, oké. Als de cv niet draait, kun je hem aanzetten. Ja. Oh, mooi ding. Mooi ook. Mooi ding. Kun je handen bedrogen. Ja. Heel mooi afgewerkt. Hier zit een spoedpaaltje achter. Oh, je hebt een stutpaal? Eén. Een spit. Wat is het? Een spitpaal. Sputpaal. Oh, zo. Een kastje gekocht. En Een flinke. Een driedelige, ja, die hebben Levenstein gemaakt. Zo. In Dort. Ja. toen heeft hij het zelf gemaakt. Mooi. Drie delen. En dit is Ja. Hoe lang is die? Het kan op 7 meter aan de grond. Zo. Misschien hebben dit maar thuis staan voorzien. Dat weet. Ja. Meestal als je ergens kan liggen in een grind gaat, staat er ook een hoop water. En hier dan Nou, hier zijn de kwebbeltjes. nog een dingetje van me gemaakt. Ik kan mijn wasgoed in doen. Zo dan. Ideaal. Henk is handig. Ja, ook veel te handig. Zo. Oh, die zwallen die heen. Ja, dat ken je wel. Ja, maar het is toch heel gaaf dit zo, hoe Inge dat zegt, hoe je dat gemaakt hebt. Ja. Oh, hier de wasmachine. Ja. Ja, als Jubileumuitvoering van Miele. Mooi hoor, RVS. RVS, zo maken ze het niet meer. Nee. Nou, volgende deurtje is het toilet. Weer in die stijl gedaan. Hij is vrij. Hij is vrij. Oh. Oh Op de hoek zit het lichtknopje. Ja, oh kijk dan, dit is gaaf, kijk dan. Oh. Dat is mooi. Ouderwets in een nieuw jasje. Oh, wat mooi. Die, Die bril. Die bril. Het is echt heel vet. en verwarming, hè. Oh, heel gaaf, sorry. Ik wil wel de krant kunnen lezen op de wc. Echt, Oh ja. Ik ga je niet zitten kou blijven. echt mooi. Maar ook allemaal die ouderwetse, Ja, helemaal Past er in die helemaal oude bij. trant. dit Ja. ook. Dat is wel heel mooi hoor. En die wc-bril. Zoals de deur hebben we ook weer proberen met van die geslepen Nee, ik glazen. zeg net tegen Inge hoe mooi dat is. Heb ik toch gewoon het rolletje gezegd. Ja, maar wel ja, dat ken Erik ook heel goed. Gelderland Gorg. Ja, dat is de oude plank wat nog het enige wat ouds is van het schip. We vonden we toch zonder weg te gooien. Ja. Wat gezegd. Dus dat is de oude naam, zeg maar. Ja, Echt man. dat is de airco. Die foto, De Echo. dat is de airco. Oh. Kijk, je laten zien ook nog zo. Oh. En dit, hier lag Waar is die hij. unit dan? Buiten. Zo, dat is dus. Ja, Dat is mooi. leuk. Nee, de Photoshop doen we er een paar in. Ja dan. Oké. En, Is die ook andere, mooi. en de andere hangt dan plafond in de kamer. Heb je dat gezien? Er zit één buitenunit hebben we. Wat apart. En- Apart, hè? Ja. LG. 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 Dit zijn de foto's van vroeger, hè? Ja, Hier lag hij vroeger voor de sluis. daar lag hij zo, ja. Ja. Dat is de oude baas zelf. Ja, hier. En dat is nog een hele oude foto dat ze vroeg met de houten mast, helemaal bovenin links. Ja, hier. Nou, hier zijn we al een beetje aan het timmeren. Daar is hij nog katsverrot. Hebben we met een bokje gehangen in Meppel. En daar komt er een nieuwe bodem onder. Nieuwe kimmen, nieuw, alles nieuw. Mooie inbouwkasten. Ook zelf gemaakt. Gewoon deuren gekocht. En kasten op maat erin gemaakt. Heel mooi zeg. En dan gelijk zo. Zo zeikerig dat ik alle vakjes voor Inge op maat heb gemaakt. Ja. Heel mooi zeg. Ja, dat is wel heel gaaf. Nee, maar nu heb je wel Hier ook weer zoiets. zo'n dakraam ja. zie je. Mooi zeg. Kunnen allemaal open. Ik vind het Ja. heel gaaf dit.
En dan hier naar de Voorpiek? Popik. Oh, oké, nou succes. Zeg ik even een. Nee. Oh, Ja, ik wat? ga even. Dat is een man- Echt, dat is een mannending. Dat is een mannending. Oh, Vrouwendingen gehad, ga ik even nemen. Eerlijk Later een toch? schotje. Verplicht, hè? ja. Aanvaringsschot, hè? Ja. Is ook een beetje mijn rommel ook. Dit komt je wel bekend voor in een andere uitvoering misschien. Maar Ja, dit is een 12. Ik heb een 16. En een 6. dit is een 12 kilowatt. Dit is geen kVA's, dit zijn kilowatts. Oh, dat Dus is die levert ook 12.000 watt. dat zal bij mij ook wel zo zijn dan. Dat denk ik. Ja. Hier zit ook een watergekoelde generator achter. Zo fijn hetzelfde bij jou, hè, met zo'n wierpotje en noem maar op. Ja. Nou, mijn boegschroef van de Willem Kalkman staat eronder. Die is Elektrisch. elektrisch, 360 graden. Ja. Daar loop ik nog 7 kilometer mee. Op de strekken. Oké. Dat is ook wel makkelijk als je een sluis uit Noodvoorstuwingje, maar ik kan Ook. ook lekker tegenhouden natuurlijk. Maar ook als er jacht achter je liggen, dan hoef je niet met schroef te draaien. Ja, precies. Ja. Ja, maar ik kan mijn achterschroef zomaar 10 toeren laten lopen, hoor. Oké. Hé, dat zien ze niet in Maar, maar dit is de generator. voor mijn huishouden. Oh, dat is voor je huishouden. Ja, En achterop heb je er eentje voor. 2 voor de aandrijving. Oké. Nou, hier heb ik nog eens gepoogd om een bed te gaan maken, maar Inge ziet dat meer als een kast. Ja. Dus, maar het is een 2-persoonsbed. Moest een kooi worden met een deurtjes. Ja. Is nog niet af. Oké. Nooduitgang hier, Ja. dat we eruit ook kunnen. Ja. Mooi hoor. Overal frequentieregelaars. Hier hangt er eentje voor de voorlier en voor de gieken. Ja. Daar hangt er eentje voor de boegschroef. In de gang hangt er eentje voor de lier op het mastdek. Ja. Alles doe ik frequentie geregeld. Elektrische buitenboordmotor als je gaat vissen. Ja, voor mijn kleine Jan, hè? De kleine Jan. Nou, op naar de dames. Ik heb een hele goede fan gevonden. Die houdt niet van Victron. Ja. Echt niet. Nee, ik heb alles van Masterwold. Ja. Oh. Kijk aan. Alles dubbel. Ja. Zowel in 380 als in 220. Ja. Omdat wij dus beide opwekken en ook eventueel van de rol kunnen krijgen. Mhm. Nou, en hier begint dus die goot, wat ik al zei. Ja, hier liggen hele grote, waar alle kabels en pijpen en Verwarming, olie, ja, noem maar op. alles loopt er doorheen. Ja, Mooi hoor. Netjes ook allemaal aangesloten. ja, allemaal zelf gedaan. Ja. Oh, zelf. Ja. Oh. Nou, even naar buiten. Tot ziens. Nou, ik ga nog terug hoor. Oh. Oh, de sloep gaat er vandoor, zie je? Weet je zeker? Ja. Kijk, Ik knoop van één. kijk, zie je? Jongen. Hey, vrouwelijke knoop. Zie je dat? Erbij bij moeten halen, hè? We zijn ook niet, hè? Nou, we gaan we Verrondje naar voren. voorop. Nou, hier staan de dek helemaal in, hè? Dat zei je binnen al. Ja, dus. Dat is gewoon mijn zonnedek, hè? Dan kan ik hem openleggen, heb ik Ja. een terras. Oké, dit is gewoon voor de sier, die luik. Ja, voor de signaal. Ja, voor de originaliteit. Want hier heb je het dakluik. Ja, 2. Ja. Grote Dan ramen. krijg je een hoop licht binnen, hè? Ja. Nou, dit is het losgerei. Ja. Los tuig. Als ik dan dadelijk in mijn spraak ben, dan zet ik dat weer overeind. En dan pik ik mijn voorste giek weer in. Ja. En dan kan ik aan 2 kanten op. Met een afstandsbediening heb ik daarvoor. Ja. Kan ik eisen en doen en spelen. Een afstandsbediening. Ja, Nou, draadloos. Ja. Ja, ik heb ik op Inge ook. Oh nee. Nee, mag ik niet zeggen. Maar nou ja, we hebben in ieder geval de sloep gered. Nou, ook de leer ken op de afstandsbediening. oh. Dat, Daar zit een antennetje in het ontvangertje. ja, daar hebben ze een elektromotor. Ja, ook met de frequentieregeling. Ja. En daar kan ik allemaal achterop bedienen. Ja. Handig. Handig. Dus het is toch wel. Ja, het is niet te doen hè, als je dat allemaal met de hand moet doen.
Nee joh, dat hebben we eens een keer gedaan. En toen stond die oude Bedford er nog in. En Ja. om de 2 kilometer dat motortje rood gloeiend. Weer ten anker en de kop uit riet en met de hand opdraaien. Maar ik heb ook een nu rijcertificaat en dan mag het niet op de hand. Oh, Dan ben je verplicht om een mechanische Ja. aandrijving. ja. Ook nog een cameraatje op de kop. Het ding is allergisch voor sluisdeuren. Dan kan ik zelf zien of ik ver genoeg ben. Nou, bankie. Oh, hier zat die airco. Ja. Ja. En heb ik normaal een rolluikje voor zitten. Ik heb mijn ventilator vorige maand stuk gehad. Oh, Ik heb een ventilator in moeten zetten. Als dat was eigenlijk ik denk dat een hele nieuwe unit. Maar dat bleek dus alleen de ventilator te zijn. Nou ja. ja. En dan moet het luikje er weer voor en dan is hij helemaal weg. Ja. Dat was eigenlijk ook een beetje het idee van nou, moet een beetje Mhm. wegverrommelen, dat soort dingen. Ja, met de mast en de lier en zo, dan kan ik allemaal weer netjes hier bedienen. Oh. Elektrische bediening. Ja, ook elektronisch met toerenregeling. Hetzelfde doe ik ook met een schroef aan en uit en achteruit. Oh, Exact hetzelfde pookje. oké. Daar had ik er een paar van. Die had ik vroeger zelf op mijn duurboot zitten, deze. Ja. En toen heb ik dus een paar reserve als winkeldochter opgescharreld. Die lagen daar op Ja. zolder. Die moet ik maar eens hebben. En nou heb ik er 100. Ja. Hier staat mijn shoppertje, Ja, scootertje. ook elektrisch. Hier bankie. Ja, Lekker zitten. dus ze wilden er wel eens op zitten. Ja, dan glij je er altijd af. En dit is de kelder. Dit is de kelder. Ja, dus mijn kelder. Hier ja, Zo. stoppen we het geboefte in, hè? Dat is een flinke, hè? Die hebben we uit de bosschroef. Ja, die is 150 pk. Ja. En dan laagtoerig, dus die is rechtstreeks zit die op de schroefas. Oké. Met een cardanas. Ja. Dus, want het schip is elektrisch aangedreven dan, hè? Het hele schip is elektrisch aangedreven, ja. Oh, ik ben wel benieuwd. Ja. We gaan dat Passen we er met z'n tweeën in? Passen we er met z'n tweeën in? Jawel, Jay eerst gaat. Frommel ik, dan laat ik me er bovenop vallen. Het is er allemaal met een schoenlepel ingegoten. En ieder en alles op zijn beurt. En ze hebben zelfs dingen, die kast hebben ze pas gemaakt voor mij. Oh, wacht even. Ja, je voetje even ernaast zetten. Ja, maar als ik nou hier zo op ga zitten, een mooie sleutel. Ja, die mag je dadelijk ook. Zo. Nou, ik ben binnen. Ja. Hè? Kijk, dan heb Henk wat meer ruimte. Ja, Want dit is de aandrijving dit is de aandrijfmotor. en die gaat daar op de schroefas. Ja, met een cardanas. Ja. Die cardanas naar cardanas. Ja, ja. Dit is een extra koeling. Als ik heel langdurig langzaam vaar, dan wordt die motor niet genoeg gekoeld. Ja. Dus dan kan ik een ventilator erbij Oh. zetten. Ja. En deze mag je maar 1 keer in het jaar smeren, hè? Eén, Ja, dat is ook een Mag. heel klein knupje vet. Ja, erin. dat mag Anders maar. komt dat tussen je. Ja, anders wordt die motor vet. Ja. En hebben we hier een tankie gasolie? Dagtank, ja. Die hou ik elektrisch vol, want mijn grote tank zit in het vlak. We hebben een dubbel vlak. Oh. En dat ik toch een nieuw vlak heb en nieuwe Ja. kimmen, heb ik daar gelijk een dubbele bodem in laten maken. En hoeveel liter zit erin? Ongeveer rond de 5,5, 6. Ja, hetzelfde als bij ons. Dus dan kan je eigenlijk het hele seizoen mee varen. Ja. Ja. Nou, dat is een motorrem, dat is een weerstand. Als ik nou van vooruit naar achteruit wil, Ja. dan zou die elektromotor zou eventueel stroom op kunnen wekken. Ja. Doordat je zoveel gang hebt via de schroef. Ja. En dan vreet hij die stroom op. Oh, deze. Nou, dat is een weerstand als het ware. Nooit van gehoord. Nou, dit is het duurste onderdeel van het schip. Ja, die hebben wij ook. Frequentieregelaar. Ja, Die regelt die hele elektromotor. ja.
Nou, en dan doe ik dat hier weer via 2 diepzee-controllers. En als ik die dan op automaat zet, deze en deze, en dan kan ik bovenop alles regelen. En dan als ik ga varen, en ik begin bijvoorbeeld met die kleine weg te varen, en ik ga gas geven en ik zou niet voldoende vermogen hebben van deze generator, want dat is de kleinste, dan gaat automatisch die ook bij. En als ik het niet meer nodig ben, stopt hij er weer mee. Jij zit op een sleuteltje. Ja, ik zit op de sleutel. Ja, zie je. Ja, je hebt de sleutel. Ik de sleutel. Nou, hier er staan dus een blauwe John Deere. Oh, je hebt John Deere's? Yep. Oh, maar die heb ik ook. Ja. Gewoon dezelfde? Bijna misschien. Bijna, ja. Die andere, die zal nog meer hetzelfde zijn. Zie je het aan het blok? Ja. Ja. Hier staat ook een 4-cilinder. Maar het zijn allemaal wel CCR motoren. CCR 2. Ja. Nou ja. Nieuw gekomen. Nieuw erin. Ja. Deze heeft ook al een luchtkoeling extra. Daar ligt een luchtkoeler. Ja. Ja, want het moet ook wel gekoeld worden natuurlijk. Ja, maar extra voor de verbranding, voordat het schone verbrandt. Hoeveel pk zijn deze? Nou, aan kilowatts weet ik het wel, maar ze draaien met 1500 toeren bij mij. Hè. Oh. Deze is 100 kVA, Ja. dus 80 kilowatt. Ja. Deze is 60 kVA, dus 48 kilowatt. Oké. Dat is bij elkaar 128. Hij gebruikt maximaal 110. Dan heb ik nog een beetje over. Zeg maar een 10, 15 kilowatt voor het huishouden. Ah, oké. Ja. En dat is altijd zo. Als ik die gebruik, heb ik 10 kilowatt over. Ja. Als ik die gebruik, heb ik ook 10 kilowatt over voor binnen. Dus onder het varen heb Inge altijd binnen voldoende stroom. Dat is dicht. Ja, die is dicht. Nou ja, daar staat een olieverwarming Ja. met warmtetap. Ja, en hier zie ik nog een hydropomp hier ergens voor. Dat is voor mijn stuurwerk. Dat is je stuurwerk. En nou hier nog Victor. Hé, hangt een blauw ding. Dat meen je niet. Oh. Hé, wacht, er hangt er een zak over. Kan je die niet weghalen? Ja, dat ding dit is ziek. Dit is echt zo. Hij staat niet uit, maar als ik hem aanzet, dat ding dat bromt en dat kreunt. Ja, Die moet eruit. Dat is Victron. Ja, ik had het niet gedacht dat ik nog zo'n ding had, joh. Moet Martijn maar gauw een mastervoltje voor organiseren. Ja, het is een misselijk ding. Dat ken je wel. Ja, het is gewoon een misselijk ding. Ik kan er niet anders voor zeggen. Nee, nou ja. Dus, Nou, even nou, hier kan je alles zien. Ja. Heel de historie van de motoren. Ja. Die hangen ook aan de computer. Kan ik binnen ook zien. Ja. En, Hogendijk. Hogendijk heeft de kast geleverd. Deze Oké. kast geleverd. Ja, ik heb het zelf allemaal wel ingebouwd. Hij staat ook op rubber. Ja. Die staat zo maar een beetje Uh-huh. lekker rustig. Ja. Ik heb hier in de machinekamer Ik denk niet dat je veel hoort trouwens, hè? Want alles 66 decibel hier. Oh. Nou, als je nagaat, als wij een beetje hard praten, is het al 70, 80, hè? Je mag hier slapen. Ja. Ik dacht, Ja. nou wel. Matras erop. Ja, daar is je erop. Ja. Nou, die hebben ze allemaal wel mee voor op maat gemaakt, want die kast was eigenlijk veel groter. Ja. Toen hebben ze die koeler even verplaatst en ik veel een Ja, aantal ja. handelingen. Dat die erin zou passen. Er zit ook een elektrische ventilator in voor de frisse lucht. Ja. En die moet ook nog ergens wat krijgen natuurlijk. Net als deze. Die is wat kleiner. Maar die krijgen en worden ook nog eens met een ventilator gekoeld. Oké. En daar zie ik een standpijp. Standpijpje Ja. met buitenboordschijn. Die heb ik ook elektrisch. Ik hoef aan de kinderen bijna niet tussen komen. Nee. Dus als ik ze gauw op mijn pompen zet, gaat vanzelf mijn buitenboordschijn open elektrisch. Oké. Dus eigenlijk is het een heel oud schip, maar heel modern. Ja, Ja. oud en nieuw bij elkaar gebracht. Ja.
En dat vond ik ook wel grappig. En dat heb ik ook met reden wat ik al zei vanwege die olie. Ja. Maar ik vind het ook leuk, die techniek. Omdat dus, nou ja, ik zeg altijd, ik hoop altijd dat bij jullie in een week lang de stroom uitvalt. Dan komen jullie bij mij allemaal stroom halen. Ja, maar ik niet, hè? Ik ben stroomloos. Ja, nee, bij ons thuis in de buurt. Dat die hebben allemaal een diepvries. Ja? En dan zeg ik altijd, nou, als de nood aan de man komt, Ja. ik heb Henk stroom krijgen. Ik heb grote stopcontacten. Dus. Ja. Geinig. Nou. Nou ja, je ziet wel, ik heb dus ook al beide dan een accu'tje staan. Maar dan ga ik dan dus met een ander laden, die gaat eraf. Want ik vertrouw dat ding niks, ik zet hem altijd uit als ik ga varen. Ja. Ja, maar zo. Omdat ik bang ben dat die met z'n tweeën op dat accu'tje gaan staan te persen. Ja. Want als dat ding er voldoende mee stopt, er zit wel een regelaartje in. Maar ik vertrouw het niks. Nee. Nou, maar Victor moet je ook niet vertrouwen, joh. Nee. Nou, die gaat ook vanzelf aan. Ja. Schroeversmering. Ja. Ik heb al wel een dwaalafdichting. Oh. En mijn roer is onderhoudsvrij. Die Oké. pomp ik aan de werf 1 keer vol, Ja. doppie los en dan doe ik hem vol op mijn koker en dan is het klaar. Komt geen vet uit, niks. Nee. Nou, dat is een drinkwatertank, daar ligt mijn vuilwatertank. Dus ik pomp alles van voren hier naartoe. Ja, naar de vuilwatertank. Ja, En die vuilwatertank, waar gaat die dan leeg? overboord. Ja. Ja. Ja, thuis niet hè. Ho. Als ik thuis ben gaat die netjes de riolering in. Als je in Hasselt Dan zet ligt? ik- Ja, dan zet ik een paar kranen om. Ja. En dan pompt hij netjes in onze eigen rioleringsbuis. Ja, dat kunnen wij ook. Ja. Ja, wij zijn stout, maar niet zo stout. Nou. Maar ja, voor ons is het voor de rest niets. Nee. Ik zou niet weten waar ik het ding kan leveren. Nee. Nou, Nou, ja, meer valt te weinig te vertellen. dan gaan we boven kijken. Ja, witte olie, zie je. Ja, dat is blanke diesel. Ja. Ja. Ja, ik kreeg een derde zeil de waan aan boord. Oh, Ja. ja. Nou, die heb ik nog niet gehad. Oh, die in de inkomende havens, hè. Op zondagmorgen stond die vent aan de deur. Oké. Hij zegt, dan kan ik eens even een monstertje voor jou nemen. Ik Ja. zeg, Ja, dat mag. Ja. Ik bewaar ook alle bonnen, hè. ja. Ik zeg, ik kan je er moeten besparen. Ik zeg, want er zit gewoon rode olie in. Ja. Ik denk, dat zie je toch. Dus, Ja. nou ja. En van het een kwam het andere en de rechtbank zus en de rechtbank zo. Oh, Maar ja, we gaan er weer uit. dan er weer uit. Ja, alles is geklonken hier, hè. Nou. Nou, je ziet het wel. Het schip is wel een ton lichter geworden, want er zit nergens meer nopjes op dek. Allemaal weggesleten. Ja, die zijn allemaal afgesleten. Maar het hele schip is geklonken, hè. Ja. Ah, onder water niet meer. Oh, onder water. Je hebt een nieuw vlak. Nieuw vlak, nieuwe kimmen. Oké. Alles nieuw. Nou ja, dit is het oude gedeelte, hè. Ja. Want ja, dat was vroeger lading natuurlijk, hè, waar jullie wonen. En hier leefde eigenlijk... Het ja. schip is echtpaar met kinderen. Ja, met kinderen, hè. 4 kindertjes. Ja, Dat gaan we dadelijk bekijken. Dan Ja. moet die aan ook maar even komen. ja. En hier heb ik wel sinds jaar de zaak wat gemoderniseerd. Het stuurrad is gebleven, Ja, maar ik kan het aan hand sturen. Ja. Ik kan het ook gelijk overnemen met hydraulisch. oh ja. Dus, Ja, en ook nog op de piloot zelfs. oké, maar het is nog goedgekeurd? Nee, Nee, hè? die werd voor mijn boot afgekeurd. Ja, Maar ik vond hem nog goedgekeurd. ja, het doet. Heb ik hem hier maar opgezet. Oh, Maar je ja, hoeft- want de binnenvaart mag het niet meer. Nee, en eigenlijk voor mijn keuring ook niet. Ja, Maar ik zeg gewoon, ik gebruik hem als roerstandenwijzer en als wegafhankelijke besturing. En dan heb ik niks met die bochtaanwijzer van nee, doen. nee. En dan mag het weer wel. Oké. Dat is net zo goed als mijn stuurwerk hoeft niet gekeurd te worden. Omdat ik een handpomp heb. Ja. Kijk, Ja. ik hoef geen ene handeling te doen. Nee, En dan kan ik zo weer ja. verder. Nou, AES. AESje. Weer net een nieuwe. Ja, want Ik had zo'n uitkastje. je had je nieuwe reis al ingevuld, zag ik. Ja, zo het? Ja, want het stond Hasselt. Oh. Ja, ik ben altijd onderweg naar Hasselt. Altijd onderweg.
Nou, hier nog een kompas, hè? Een kompas, vloeistof, ja, die staat erbij. Kun je instellen en dan heb je een vergrootglas. Ja. Nou, hier heb je nog een beetje dat ik wat zicht op de kop heb. Oh, dat zijn camera's. Oh ja. Ik zeg al, Inge is wat allergisch voor sluisdeuren. Ja. En dan kan ik zien of ze gelijk heeft. Ja, ja. Die wil meestal, en vooral in Frankrijk, dan heb je niet zoveel ruimte. Nee. Dus dan wil ik even controleren of ze het goed heeft. Ja, maar bij elke persoon zijn de meters ook langer, hè? Ja, die van Inge zijn heel kort. Goed, nou hier heb ik mijn dresscodeje oplopen. Oh, Fresco. Oh, dan heb je ook ergens een computer staan. Ja, hieronder. Oké. Ja. Nou, je ziet het wel, hetzelfde hendels. Ja. Voor en achteruit. Ja. Dat kan ik laten zien. Ik kan nu een motor starten. Oké. Is goed, dus gaat er nu een draaien, de grootste. Oh. Hoppa. Nu gaat hij een regelaar bijschakelen. Als die gaat branden, is die er. Ja, je frequentieregelaar. Ja, Ja. nou, nu ben ik vaak klaar. Oh, dus als je nu vooruit zet, gaat hij ook vooruit? Ja. Oh, maar ik hoor helemaal niks. Heel langzaam. Ik hoor helemaal niks. Ik hoor alleen maar een generator draaien. En nu draai ik 197 toeren op de schroef. Ja. Ik kan hem zelfs nog zo weer terugzetten, kijk. Nu draai ik maar 26 toertjes op de schroef. Oké. Kijk even buiten. Ja. Even kijken. Mooi klein ook. Heel apart, elektrisch. Nou, het is Ja. eerlijk, en dan ben ik gewoon eerlijk in, je moet er wel een beetje mee leren varen. Ja, alleen heb ik één Het is vraag. wat trager. Heb ik alleen een klein vraagje. Ja. Oh, waarom hebben die generators niet voorop gezet dan? Dat hebben we er meer gezegd. Want dan had je helemaal niks gehoord hier. Nee. Maar wij wilden eigenlijk dan graag de vooronder behouden. Ja. En ja. En ik ben eerst begonnen met alleen de boegschroef en 1 generator. Ja. En dat beviel zo goed. Toen heb ik er een tweede bij Ja. besteld. Uh-huh. Dus toen was ik hier al bezig. Ik denk, nou ja, dan alles maar op 1 hoop. Ja. Maar achteraf had ik er minimaal 1 voor in moeten zetten. Dan had ik nog Ja. kunnen. Ja. We varen meestal maar op 1. Ja. Maar ja, het is niet gebeurd. Kan alsnog. Ja. Ja. Maar, het is wel zo'n kabel hè, die erachter. Ja, natuurlijk. En dat is Ja, maar je hebt ook verlies ook, hè? Dat is een dure kabel. Want die elektrik, dan moet je natuurlijk wel... Die kabel, dat ligt... naar elke fase ligt 100 kwadraat. Ja. Dus dat is Ja, zo van die joekels. echte joekels. Nou, kun je weer uit. Nou, kijk, dan kan ik hier dus de verkeerde. Dan pak ik gen 1. Nou, hier kan ik nou gewoon analoog zien wat er met die generator gebeurt. Ja. Qua belasting. En dan een oliedruk, mijn voltage voor mijn dynamo. En hier kan ik dat digitaal zien. Ja. Oké, ik heb 412 volt. Ik gebruik nu 57 ampère. Ja. En ik verdraai nu voor 40 kilowatt. Ja. En zo kan ik veel meer dingen hier zien natuurlijk. Dit is mijn navigatiepagina. Hey, jij hebt toch wel weer mazzel dat je hier niet hebt lopen filmen, hè? Waarom? Weet je waar die sloep dreef zo straks? Nee. Achter de kont. Echt waar? Ja. Ja. Wat deed hij? Ja, u bent niet zo best in touwtjes vastmaken. Hè? Nee, echt niet. Wat heb je gedaan dan? Oh jee. Wat deed je dan? Vertel. Wat heb je gedaan? Oh nee. Dan heb ik het weer gedaan. De touw was los. Nee, Oh, joh. was losgeschoten. Dat geeft niet. En nou is goed. Ja, we hebben hem gered. Nee, nee, gelukkig. Ja. Zo, je denkt, waren die Ging Ging die Nee, wel nog het laatste eentje aan dek. Oh jee. Hé, maar dit is de stuurhut. Ja, ik wil even leuk foto Maar- van ons vieren, maar zo Ja. dan. Ja. Ja, ik ga even, Inge gaat voor je langs. Ja. Zo, het is ook onwijs mooi, hè? Hallo. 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 Hé, maar hier... Ja, hier is het. Ja, dat werkt Ja. nog gewoon. Je kan gewoon het stuurrad sturen.
Maar ik heb ook hydraulisch. Oké. Oh ja. Dan kan ik weer met het haspel verder sturen. Dat is wel mooi, hè? Moet je kijken. Ja, hè? Ja, het is wel, de nieuwste technieken zijn er wel in verwerkt. Jawel. Terwijl het authentieke blijft. Henk zei net, we moeten even op jou wachten. Maar hier woonde vroeger een gezin, 2 volwassenen en 4 kinderen. Ja. Kun je het je voorstellen? Ja. Ja. Dat Die woonde hier. Die woonde hier Dit- achter. 6 personen. Ja. Ik ga even kijken of ik me dat voor kan Ja. stellen. Ja. 4 kindertjes. We gaan even kijken. Nou, ze was gauw klaar in de keuken, dat zie je wel. Oh. Oké. Dat is al. Ja. Nou, ja. Maar ze kregen ook niet heel veel eten, zie ik. Want het waren maar zulke pannetjes. Tegenwoordig hebben we zulke pannen. Oh, is het dat? Oh, maar dat was natuurlijk een petroliestel. Ja, petroliestel. Petroliestel. Met de spiritus. Maar En dan- het meest in de kamer. In de kamer gaan we. Er zat een Oh, dit is de hele kamer. kachel, Even kijken. een fornuis staat daar. Vroeger was dat luxe. Toch? Mooie drempeltjes. Ja. Maar Het dit is... speciaal gepoetst voor toen Ja. jullie kwamen natuurlijk. Snap je? Oh, kijk, een mooie bedstee. Ja. Het Rijnschipperspatent. Koninkrijk der Nederlanden. Dat is mijn overgrootvader. Oh, wat leuk. Ja, Fahrenheit. En hij is precies 100 jaar ouder dan ik ben. Hij is van 1851. Ik 1951. Daar hangt die beste man. En hier was dan interieur. En toen hadden ze nog geen pasfoto's. Toen werd iemand omschreven. Kijk maar daarnaast, er staat bijvoorbeeld een laag voorhoofd, normale neus. Echt waar, ja, Oh, ja. natuurlijk. Ja. Dan krijg je de omschrijving in plaats van de Ja. foto. Handen, mond. Dat is wel heel leuk. En wie zijn die twee? Dat zijn ze. Dat is die beste man, die met zijn vrouw. Dat is mijn overgrootvader. Ook een schipper. Overgrootvader. En die hebben hier gewoond? Nee, die niet. Nee, Oh, die niet. Nee, nee. nee die hangen maar omdat het familie van mij Oké, was. maar die andere dus, Maar hier hier woonde woont ze dus met een, 6 man. Ja, hier Waar is heten ze een... die kinderen dan? In 1912 heeft een man hem laten bouwen. En die is er met zijn vrouw en 4 kindertjes op gaan varen. Maar hier zie ik een typemachine staan. Ja, dat Dat doen we voor de gasten. En hier staat op, beste gasten, wat vond u van het verblijf? Hé, wij hadden het laatst nog over. Nou, doe jij eens even... Ze krijgen Ja. allemaal de kriebels om daar wat op te typen. Ja, Diana ook. Ja, nou ja, dat was mijn vroeger. Weet je nog in Ze Tiel? gingen maar- Nou, wat vond u van hun lijf? Even kijken hoor. Zal ik het doen? Ja, wacht maar. Ik heb niet kunnen slapen, het was te kort. De mensen vinden dat allemaal leuk om te doen. Ja, logisch. Ja. Maar dit is ook een B&B hè, in de winter. Zeker, is dit een B&B. Dus als je in Hasselt overnachten, dan kan je hier slapen. En dan krijg je 's morgens een heerlijk ontbijt. Hij gaat gewoon typen. Kijk, dan ben ik bijna klaar. Hij komt in de map te zitten, hè? Dat weet je. Zo. Ik heb wel een stukje getypt, want het gaat in een map. Oh. Maar nou, mensen vinden het toch een beetje eng om hierop Ja, te ja. typen. Maar dit is hoe ik, op zoiets heb ik ook mijn typediploma Ja. gehad. Wij zijn Erik en Diana van Enjoy Life en uitgenodigd door Henk en Inge om een vlog te maken voor ons YouTube kanaal over een mooie luxe motor, de Audi Jan. Wat ontzettend leuk om een rondleiding te hebben gehad. Wat een mooi schip. Bedankt lieve Henk en Inge voor de gastvrijheid en de heerlijke koffie en fly. Tot de volgende keer, ziens. Nou, leuk. Hij is leuk. Nou, toch gedaan. Applaus, mooi gedaan, Ja. dankjewel. Alsjeblieft. Nou, en Henk liet mij een boekje zien. Ja, hier hebben we een beetje zoals de man nog leefde toen wij het schip kochten. Ja, Nou, dit was zijn berghok. ja. Elk touwtje, elk vetertje, hij bewaarde alles. Ja. Het hele Te ruim zien. stond er aan de nok vol. Bizar. Nou goed, daar hebben we een week of 3 aan het ruimen geweest. Had ik mazzel aan de werf, hadden ze 3 containers neergezet. Ja. Eén voor het ijzer, één voor het hout en één voor de Heb je ze ook voor de gehad? chemicaliën. Zo hebben we hem meegenomen. Ja.
Ik wilde hem op eigen kracht laten varen. Ja. Maar dat bedfortje was erg dusdanig slecht. Dat wou niet meer langer dan een half uur. En dan stopte dit bij mij. Dat is ruim. Dus ik voer toen duwend achter mijn schip. Ja. En van het me weet ik en heb ik hem er gewoon achter gehangen. Oké. Dus luik helemaal verrot zie je. Ja. Hier hebben we het nieuwe vlak. Ja, tot hier toe. Ja, helemaal onder de waterlijn is alles nieuw. Gewoon een glasvlak. Nou, je hebt aardig wat gedaan, hè? Ja. Kijk, hier zijn ze ermee bezig. Om het eruit te branden. Ja. Ja, het is niet gedubbeld, het is gewoon nieuw vlak. Nee, ja. Zelfs, er zaten dubbele kimmen onder. Ik heb ook alle tophoekstaren vernieuwd. Nou, hier beginnen we weer met het opbouwen. Nou, dit is nog hier. Hier rijdt het oude bedfortje. Oh ja, deze stond erin. Ja. Nou, hier heb ik de ankelier en de... Zie je me ook slechte stukken in de roef. Allemaal nieuw ingezet. Ja. Hier ook. In het roefdek. Allemaal eruit gehaald. Maar je kan zelf goed lassen, begrijp ik. Ja. Ja, ik kan wel lassen, maar ik kan een beetje bakken. Nou, het enige is wat ik niet doe. Aan het onderwaterschip was ik nooit. Nee. Dat is nou zoiets, dat zit... Ja. Dat vind ik weer, daarop drijven moet, dat vind ik niks. Maar dat heb ik op de Gibraltar ook. Ik sleutel overal aan, maar Ja. de hoofdmotor blijf ik af. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Ik ga het onderwaterschip was ik niet aan. Nee. Ja, leuk. Nou. Hier komen we voor de eerste keer Hassel binnen. Grote feestvreugde. Ja. We werden met vlaggenwimpel door de burgemeesters en wethouders binnengehaald. Ja. Zelfs een foto nog van, denk ik. Nou, je ziet het wel, 5 bruggetjes moeten we door. En dan zijn we op onze lichtplek. Grote bos bloemen van de burgemeester. Nou, mijn vader heeft het ook nog meegemaakt. Leuk. Die was toen... Maar jouw vader is Oude Jan. dat is Jan Hè? Ferdinand, ja. Daar heb je de boot naar vernoemd, ja, hè? daar hebben we hem naar vernoemd. Ja. Ja. Echt leuk. Nou, hier is nog de betimmering dat die oud was. Die hebben wij dus helemaal in het Ja. ossenbloed rood geschilderd. Ja, want je had hier een scheidingswand staan, hè? Ja. En er waren 2 Er kooien. was een gangetje dit. Ja. En aan 2 kanten een kooitje. Oké. Ik weet niet of ik daar nog iets van heb. Is het oude stuur het nog. Hier ben ik begonnen met mijn nieuwe dashboard. Ja. Nou, werk, hè? Kacheltje allemaal nog gedaan. Er stond een oliekacheltje in. De tegels waren hier allemaal weg. Die heb ik allemaal weer teruggemaakt. Ja. Ja, het is Het echt onderste bed kunnen we ook inschuiven. Nou ja, nieuwe seinbakken gemaakt. Ja, maar u heeft gewoon het hele schip gemaakt. En hier liggen we dan zoals we daar nu. Oh, dit is jullie plaats? Ja, onze plek. In Hasselt. Ja. En als mensen hier willen slapen, dan kunnen ze... Kunnen ze gewoon bellen en boeken. We hebben een website. Jullie hebben een website? Oké. Maar we zijn www.luxemotoroudejan.nl. Oké. Maar we zijn ook vindbaar via origineel overnachten. Oh, Ja, en dan overnacht je in deze ruimte? dan overnacht je in deze ruimte. Krijg je 's morgens hier je ontbijt geserveerd. Ja. Dat is misschien wel leuk voor onszelf. En ja, zeker wel. En hier kun je dan zelfs nog even Een douche nemen. een douche nemen. Moet je wel op de kruk gaan zitten. Dat is goed voor ons oude. Ja, want... Nou, kijk, ik ken staan. Ja, maar we hebben er een krukje in staan. Voor de lange mensen. Ja. En dan hier een handdoekje. Hebben we laten Ook weer polyester. zo'n hele mooie kraan. Ja, ook weer zo'n kraan die Ja. bij diezelfde Ja. weg komt. Zelfs op de wastafel weer van die hendel. Ja, een mooie, heel mooi. Ja. Ja, en dan ga je daar slapen. Dit was vroeger het slaapkamertje Dit was... van 3 van die 4 kinderen. Oké. Die lagen hier boven, Ja. die lagen hier boven elkaar. Oh, dit was een stapelbed. 3 stapel. Oh, hier sliepen 3 kinderen. 3 kinderen. Oh, En de jongste, dat was toevallig dat meisje, ja. die lag daar in een la onder bed. Ja, ondergeschoven kindje, hè? Dat komt daar vandaan. Ja. Ja. Ja, die lag onder bed. Dat was het ondergeschoven kindje. Ja, En hier hebben we dan een slaapkamer. ja, gewoon volslagen 2-persoonsbed. Ja, maar ik zie ook... Eventueel een opklapbed voor mensen met Ja, een kind. je kan hier ook nog boven slapen. Ja,
Maar we kunnen er ook 2 eenpersoonsbedden van maken. Dan schuiven we de onderste naar binnen. Oh, dan krijg je een stapelbed, zeg maar. Ja. Nou, mooi hoor. Helemaal mooi. Ja. Ja, de lamp, daar heb ik zelf vroeger de krant nog bij gelezen. Want in 1966 Ja. Oh, hadden wij nog geen elektriciteit aan boord. Nee, er is ook veranderd, hè. Ja. Ja. Nou, Nou, heel mooi. veel dure kleren had, maar dat was er ook niet, Erik. Moet je kijken. Dit was de klerenkast. Ja. Oh, ja, veel kleren hadden ze niet. Een goed pak en een goede jurk. Ja, er hangt nu nog een nachtpoel. Ja. Maar meer was er niet. En die kachel? Ja. Die werd zomaar in de winter gestookt. Ja, maar die stond altijd aan, hè? Ja, men moest erop koken. Dus Maar dan zaten daar kolen in ja. en die bleef de hele dag warm. Ja, s'avonds dan dekten ze het vuur wel af. Ja. Zodat het niet meer zoveel kolen gebruikte, maar ook niet zoveel warmte meer afgaf. En dan werd dat 's morgens, dan werden die luchtschuiven ook dichtgezet. Ja. En dan 's morgens gingen die luchtschuiven weer open, die kachel werd opgerakeld, zoals men dat noemde. Oh, maar dat deden ze ook strijken. Ja, daar deden ze mee strijken. Oh, die stond hier ook op. Het stond er ook warm te worden. Dus op een keizeren plaat, dat is lang warm. Liep dat Nou, als vast? ze 's morgens vroeg warm water wilden hebben voor de koffie, haalde men die bovenplaat deze eruit. Ja. En lieten ze de ketel rechtstreeks boven het vuur zakken. Ja, die zit Dat is een zogenaamde zakketel. een zakketel. Ja. En die was dan snel warm. Ja. En dan konden ze aan de koffie, want er was tijd was geld. Is het nou al zo laat? Ja, bijna wel. De tijd gaat snel hier. Leuk. Nee, volgens mij loopt die koffie helemaal niet. Nou. Ik had hier een echte radio, maar die is overleden in Buizen. Ja. Maar dat bijvoorbeeld, daar haalde men stroom in bij de garage. Dat zijn accu's. Dit zijn accu's. Dat zijn accu's. Oh. Nee, wat deze dan? Een paar korreltjes stroom. Ja, een litertje. Maar daar kan ik je laten zien dat het zo is. Kijk, er staat Varta op. Ja. En die konden ze zelf niet opladen, dus men ging naar de garage. Dit was alleen maar het omhulsel. En dit is de voorloper van de porseleinen fles. Ja. En hier haalde men dan voor een maandje stroom voor de radio. En dan kregen ze een volle mee terug van de garage. Dan ging deze, werd ingeleverd met die platen erin. Oh, hier zaten platen in. Ja, ja. En die werd dan ingeleverd bij de garage, kregen ze volle mee terug. Ja. Een soort, Dit is ook een variant ervan. soort melkflessen. Ja. Wat joh. Ja. En we hebben wel een gescheiden zonesysteem op de verwarming. Dus de mensen kunnen hier wel zelf de temperatuur Ja, je van kan de- hier gewoon de temperatuur instellen. van de CV. Ja. Ook daar hebben we weer een beetje. Ja, hier een mooie oude kachel. Ja. Hagelnieuw kun je nog steeds kopen. Ja, klopt. Want die staat op de euro's ook. Ja. Ja. Heel mooi. Nou, Hier het toilet. Dat hebben we kunnen verlagen omdat het schip niet meer hoeft te laden, want die zat vroeger zo hoog. maar even wachten. Dit is het toilet. Ja. Maar ik zie een soort gat in de grond. Ja. Er zit, Oh, dat is een NVS. ja, dat is een pot, die gebruiken ze in de Bijlmer ook. Ja. Deze heb ik daar vandaan meegenomen. Oh nee. Maar hier zit er vouwwatertank recht onder. Oké. Dus hier plompt het zo de tank in. Maar dat deurtje, dat is ook apart, hè? Dat is helemaal schuin. Ja. Ja, elke centimeter was er één, hè? Ja. Heel mooi. En dan word je dat ze er geen hygiënedoekjes erin pompen, maar dan zit je even met je pompen. Ja. Ja, dat zijn je met wel mensen niet gewend, hè? We hebben het 1 keer gehad. Ja. En niks gezegd, hè? En trammeland. Ja. Ik heb een dag... Hoorde Martijn nu. Ik heb een dag liggen sleutelen, want dan gaat hij in die malen zitten. En bij mij had er eentje maatverband erin gegooid. En dat is een soort verbandachtig. En dat zat helemaal om de schroep heen. We hebben het hier ook gehad, een nieuwe printer in de Ja. pomp. Nieuwe condensatoren in de pomp. We dachten ook, en nooit gedacht dat er iets in die pomp stond wat vast zat. Ja. Tot 2 keer toe de tank open, niet kunnen vinden, schoongemaakt. Ja, en op een gegeven moment, nog eens een keer volgepompt. En toen kwam er zo'n doekje aan de rij. Ja.
Die had in die ontluchtingsbuis gezeten. Want wij hebben een tank waar niets van elektronica in zit. Wij hebben een beetje dat wasautomaatsysteem. Ja. Hij bouwt druk op in die tank. Ja. En dan gaat er in mijn elektriciteitskast een schakelsysteem in werking dat die vol is. En als die dan nog niet gepompt wordt, dan gaat er een alarm af. Ja. Nou, dat gebeurde dus allemaal, maar niks aan te willen natuurlijk. Nee. Hou op. Ja, ik heb al heel wat stroompompen uit elkaar gehad. Ja. Ik zat helemaal op de Gibraltar, ik zat helemaal onder de stront. En die tank bij die Gibraltar is 5 kub. Dan moet je nagaan, ik moest die pomp beneden eraf halen. Maar die 5 kub druk stond erop, hè. Ja. Oh. En we hebben er een kraan tussen. Ik kan mijn pomp wegpakken. Ja, ik had er geen kraan tussen. Ik moest die afsluiter eraf halen en snel mijn hand ervoor. Ja. We hebben het van Homa, hebben wij dat systeem. Van Homa pompen. Nou, op naar de koffie. Ideaal. Ja, jij hebt ook van die... Wij gebruiken dus op de fiets ook. Op de fiets? Ja. Ja. Als je met elkaar aan het fietsen bent, kun je niet altijd naast elkaar fietsen. Nee. Zetten we zo'n ding op de kop. Ja. En als we dan links of rechts uit moeten, kunnen we nog een beetje... Ja, wij zijn er heel blij mee. We hebben ze nu 2 keer gebruikt en Zonder te schreeuwen. ja, lekker rustig en zeker helemaal voorop. Ja. Nou, even bij de kwebbels kijken. Ja. Hier, Nou, een spijkerbroek die goed zit en een goed model in zit, dat is wel mooi hoor. Juist die. Die En dat doen we alleen maar niet. kwebbels. Wat is er nou eigenlijk? Kwebbels? De kwebbels. Ja, wij zitten, kijk eens. Dit is toch echt Ja, mooi hè? fantastisch dit. Ja, toch? Het is zo gemaakt. Jij nog een koffie, Erik? Nou, lekker. Ja? Ja? Nou, lekker. Ja. Hoe gaan we dat doen? Jij ook? Ja? Zo'n lat. Oh, dat moet ik. Die bel, hè, moest kijken, hoe mooi. Ja, die had ik net al. Alles is hier mooi. Ja. Heel mooi. En dit is toch wel Ja, ideaal, dat is leuk, zeg. Ja, ze gingen altijd op die klepjes zitten. Ja, dat met een snap glas. ik. Ja. Maar hij zit ook lekker ook. En we hebben voorop wel een zitje en een parasol. Maar ja, meestal dan blijven ze toch hier bij die deur hangen. Ja. Ik zeg, nou, dan ga ik er toch wat op En maken. je kan ze mooi afhalen. Ja. Blijft het mooi. Ja, Ja. ik vind het echt, het zit nog lekker ook. Nou, even een kijkersvraag, hè? Je stem. Ja, ik heb een kijkersvraag. Oh. Erik is net bij de schoorsteen geweest. Er staat een hele mooie tekst op. En die tekst is, ik moet hem even spieken hoor. Want ik las hem net voor. Even zoeken. Het is ignorante portum non vente sus. Nou, je hebt het gezien. Nou, wat betekent dat? Oké. En zet het in de comments en niet googelen. Ja. Nou, was gezellig. Ja, heel gezellig. Ja, de dag is om. De dag is om. Zo gezellig dat het al gewoon avond is. Lekker buiten gezeten. Ja, heerlijk. Nou. Ja. Gewoon heel gezellig met Henk en Inge. En eerder ze komen ze gewoon terughalen, hè, Ja, Maasbracht. toch. Ik vond het super We gaan gezellig. even naar Maasbracht. Ja, helemaal leuk. Bedankt voor jullie gastvrijheid, de rondleiding en de gezelligheid. De koffie en de taart. Nee, helemaal leuk. Super bedankt, wat echt heel leuk. Mooi schip hebben jullie. Dank je. Nou, geef een duimpje. Ja, Hè, abonneren. ja, en kijk eens heb ik al lang hoor. gedaan. Ja, maar kijk Henk eens even. Ja, we doen allemaal zo. Yeah. En super bedankt. Ik zit zelfs die oude vlogs nog allemaal te kijken. Oh, Kijk, nou. nou super bedankt en tot de doei. volgende Even kijken van keer. nou is dit nou niet. Doei. Doei. Die Henk die blijft maar praten ook, hè? Ja, Dus gezellig. je zit overal doorheen te kwebbelen, dat lijkt jij wel. Ja, klopt. Nou, En dat is leuk. doei. Oh, we can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and then take another. Fill our lungs with the air of summer. This is our grand adventure. Eyes closed, heart exposed. Tell me, do you trust me? Not trying to escape my life, but